Ik heb de Ham4 rotor, een oudje, maar gereviseerd. Gekocht van Wim EZU. Hartstikke mooie rotor nog. Oudje, maar betrouwbaar. Maar ik heb hem er even aangesloten, gewoon voor de test. Ik heb geen klemmetjes, dus ik heb er even een beetje onder geduwd. Gewoon even te zien of het nog een beetje goed werkt. Eén nadeel is wel, die schroeven beginnen een beetje door te draaien hier en daar. Dus dat zit niet echt perfect meer. Dan moet ik daar nog eventjes wat mee doen. Nieuw schroefdraad erin tappen of een nieuw moertje erachter. Solderen is eigenlijk niet echt goed mogelijk, want dit plastic wil uiteindelijk wel gaan smelten. Het is wel redelijk hittebestendig plastic, heb ik wel gemerkt met een andere. Ik moest erachter even wat solderen, maar het ging wel goed. Maar ik denk dat als ik die pads ga solderen, dat het wel wat gaat smelten en los gaat laten. Maar goed, de test. Hier is hij dan. En ik heb deze mooie bedienunit erbij. Ik heb er twee bij gekregen, trouwens ook nog een oudere. Nou, er zit natuurlijk een on- en opknop. Kijk, de rem doet het. Kijk eens. Andere kant. Kijk, nou stopt hij weer. Oh, dat is ik aan het eind. En de potmeter is goed. Ja, alles is netjes gereviseerd door Wim. Geen haperingetje. Deze meter, dat wordt aangestuurd door onze potmeter die hierin meedraait en die wil nog wel een stuk gaan. Nou, dat loopt echt mooi. Ik heb de kogeltjes ook gezien, het ligt allemaal netjes in het vet. Keurig. En nu zijn we bijna aan het eind. En daar zijn we weer. Dan heb ik hier natuurlijk nog een calibratiepopmeter. Waarmee ik nog een beetje de stand kan kalibreren. Nou, ik zal hem nu gewoon op 180 zetten. Zo. Ik zit aan het eind. Maar mocht ik straks in mijn mast een kleine afwijking merken, dan kan ik hem nog een beetje tunen. Oud, maar het werkt goed. Wat een hele, die rem. Dat zal wel klinken in de mast. Midden in de nacht, om 12 uur. Kling, klang. Dat is wel een groot nadeel van dit type rotor, vind ik. Maar goed. En het draaien is ook niet super stil of zo, maar dat gaat nog wel redelijk. Hij doet het. Er wordt nog een voet onder trouwens. Of kan eronder. Ik heb ook een plaat bij voor een maststeun. Zodat je nog een lager kan monteren. Dus ik heb de hele set compleet. Ook het lager. Tjus.